Schikgodinnen. Daar zijn ze met z'n drieën, de schikgodinnen. Uit het niets duiken ze op in de kamer, enkele uren na de geboorte van mijn kind. Ze hangen boven de wieg waar Karel vredig ligt te slapen. Af en toe verkrampt een zenuwtrek zijn lijfje, dat ik onhandig nog heb ingepakt in een mini-pyjama van badstof met lichtgroene bolletjes. De angst slaat mij om het hart. Wat zijn ze van plan, die grillige wezens? Is het niet zo dat ik hun aandacht moet afleiden van de rozige schoonheid van mijn kind? Zal ik hen paaien door te wijzen op zijn gebreken? Zoveel schoonheid kan enkel jaloezie opwekken. Zie, daar, wijs ik voorzichtig. Kijk eens naar dat asymmetrische gezicht. Het lijkt wel of hij verfrommeld en gekreukeld in mijn lichaam vastzat. En dat punthoofd, dat slechts met de hulp van een tang verlost werd uit de buik, dat bleke vel. Ik stel alles in het werk opdat de schikgodinnen geen vloek uitspreken over mijn kind. Of beter nog, ik wil dat ze hem, mijn pasgeboren zoon, gunstig gezind zijn. Dat zij hem vrij waren van het leed dat elke mens te wachten staat, ziekte, ongeluk, jaloezie, verlies en pijn. Geef het aan mij, smeek ik. Alsjeblieft, belast er mijn kind niet mee. En kijk naar zijn triestige, vermoeide oogjes. Straalt daar geen weemoed uit, een fragiele gevoeligheid? Ik sla mijn hand voor mijn mond. Ik ontbloot de zo net de zwakke plek van mijn kind, die zwakke plek die ik ontdekt had van zodra de vroedvrouw Karel op mijn buik had gelegd. Ze zijn ineens wakker geschud, de schikgodinnen. Ze gichelen. Ze sluipen rond het wiegje. Gevezel, gegichel, kwaadaardig geschater. De vrouwen gooien wild hun hoofd in hun nek. En dan opeens zijn ze verdwenen. Ik besluit dit alles te vergeten. Ik duw de herinnering in een kist die ik op slot doe met wel 10 zware sleutels. In de vergeetput ermee. Maar de schaduw van de schikgodinnen duikt zo nu en dan op. Karel die treurt om het vertrek van zijn beste vriend naar het buitenland. De kille afwijzing van de jezuïetenschool die niet gebaat is met kinderen met een aandachtstoornis. Het verloren lopen dat eerste jaar aan de universiteit. En nu, 22 jaar later, ken ik de reden van het geschater van de schikgodinnen. Karels ogen hadden hen alles verteld over zijn fragiele zachtmoedigheid. Ze hadden zich verheugd in de toekomstige pijn die de zwakke plek met zich mee zou brengen. Want ja, mijn kind ziet af. Liefdesverdriet verteert zijn gevoelige hart. En wat doet een moeder dan? Ze troost, ze wijst hem op het feit dat de wereld nog fris en jong aan zijn voeten ligt, dat zijn levensdraad nog lang niet in de knoop ligt. Werkelijk alles is mogelijk, zijn toekomst is nog door geen enkele verplichting bezwaard. Het baat niet. Ja, ik kan gaan lopen in het park op blote voeten, mama, maar zij is als sloopschoenen. En mijn hart breekt samen met het zijne. Want die draad die zo gezegd wordt doorgeknipt bij de bevalling, die blijft voor altijd hangen. Een trillende snaar die niet alleen haar fijn vreugde doorgeeft, maar ook droefenis en ellende. En ik denk met weemoed terug aan de enkele uren voor de komst van de schikgodinnen. Dat vacuüm waarin het lot zich nog niet heeft kunnen vergrijpen aan je kind, dat tussenstadium, een veilig voorgeborgde. Als moeder zou je je kind daar eeuwig willen houden. Het afschermen van leed en verdriet. Liefst van al nog in een mini-pyjama van badstof. Met groene bolletjes.